Het Toon Hermans Theater in Sittard is tot de allerlaatste plaats uitverkocht. 6 finalisten, afkomstig uit alle delen van de provincie, stonden te trappelen om te beginnen. Wem wordt de nieuwe kampioen? Kijk met naar de officiële samenvatting van de finale van het Groot Limburgs Buitenkampioenschap 2023. Dan gaan we beginnen met de eerste buurtrenner van vanavond. En de eerste jong die komt uit Brunsum. En dat is Ton Lave. En Ton, die brengt ons de buurt. Der ja jetzt. En de buitenmarkt voor der ja jetzt. Daarboven zit ze er ook nog. De billigste plaatje. Dankzij het prijzenplafond. Ik ben der Gilbert van der Jillessen. Mijn eerste 2 J's. Daar komen er nog 190. Je garandeert. Ik ben der Jits van der ja zo. Ik keer gewoon zeggen ze ja. Verstutter mich niet. Maat nuus. Begreep mezelf ook niet. Ich neem mich mit op safari. Durch de jungle verkeer ik gewoon. Spritsen voor de tropen brogen we niet. Van zo'n intussen al 11 maal geboosterd. Der ja zo had een steppen, een regenwoud en een tanga. Tanga, ik draag je raad aan mijn vrouw. Ik zag bilazanig. Vroeger droogst du immer zo'n chique, fijne tanga. Ze hem dragen jammer nog, en hem ziet je niet meer. Onze jaart had een storche. Ooievaars. Zei mij de jongste dat de hier een broertje of een schwestertje wil hebben. Ik zei, jong, dat is niet zo einfach. Weet je wat ze deed? Jank hingen in het doefes, hoor zich soort, strui dat voor het huis. En wenn de storch dan over kunt de vleeg naar onge. En dan kiest u een broertje of een schwestertje. Der struit soort. En nu moet spierder bij de kindje geboren. Niet bij ons, maar bij de buren. Had de jong van mij op school gezegd, kon wel zijn dat ze bij de buren een kindje gekregen hadden. Maar dat kwam wel door het zaad van zijn vader. Nu, komt er een Ozeaat, dan steht deze jetzt voor u paraat. Ich neem mich mit durch die ganze Welt en ben daar even een richtige held. Dieren kunnen voor alles maken. Even één ding niet, en dat is lachen. Adieu van der Gilbert van der Jillessen, der Jits van der ja zo. Ah. En we gaan verder met de tweede kandidaat van vanavond. En de jongen uit Kelpen-Oler. Dat is Maurice Timmermans. En Maurice brengt ons de buurt de muzikale. Buitenmars voor de muzikale. Wat ruist er door het struikenwas? Wauw, mensen, de toon is gezaten. Wat vind ik het gaaf dat ik hier in
vol ornaatveurig moest staan. Nou, vol. De meneer ervoor met de bril, dat was me al voor de gang aan het hooien. Er is, die heb geen haar. De luis op die kop zijn dakloos. Nou, meneer, dat komt omdat ik te vroeg geboren ben. Ze horen mam nog aan scheren. Ja, toen stook ik de kobbelboete boord. Dus ik ben eigenlijk van begin af aan een muzikale. Geef me een onderwerp en ik zing erover. Liefde. Meneer met de bril. Uw liefdesleven in 2 woorden. Weet je wat er zit? Min wat? Min wat? Oh ja. Min wat eten we vanavond? Leefje van de man gaat door de maag. Min wat eten we vanavond? Zo te zien werd het knieën en zo vandaag. Dank u wel. Oh. Hey, maar mijn eerste betaalje optreden, dat was op de vierzorging van de anonieme alcoholisten. Ja, niks anoniem. De meeste kozig. Er was er ene bij, weet je wel weer. Oh ja, Lei, dat had jubileum. Die had je al 25 jaar geen druppel alcohol meer gehad. Dus ik denk, daar moet op gedronken worden. Hey, daar moet op. En die jongens zongen allemaal met dat. Dus ik vol erin. Loop naar de tap toe, Lei. En neem laten zoeken mij tot ik ben en whisky. Kom, zet nog eens in, want van weer... Oh. Jij wordt er ook allemaal. Ja. Hey, en weet je nog op het les van een avondje? De ganse zaal. Wie wat nog? Wie wat nog? Mensen, ik moet gaan. Rock en rollator! Zo, we gaan verder met de derde kandidaat van vanavond. En dat is Koen van Soest. En de komt uit IJsselstein. En Koen, dat brengt ons de buurt Barry Badjas. Buitenbars voor Barry Badjas. Hey, hebben jullie hem gezien? Gewonnen op de Zuid-Nederlandse wereldkampioenschappen. In de klasse verengewicht boven de 150 kilogram. In de categorie rode box, blauwe handschoen, handdoek in de ring gooien. Tweede plaats. Ja, ik kom net terug van mijn laatste gevecht in Den Haag. En ik heb de Meens helemaal voor ten eerste dwars door de Tweede Kamer geslagen. Voor het Binnenhof gans door het Buitenhof in. En van het puntje van zijn torenke zoe de Hofvijver in. Zoe, dan weet de Meens ook eens wat toeslagen zien. En op de basisschool werd het eigenlijk al vrij snel duidelijk dat ik niet zo goed kon leren. De meester zei tegen mij, Barry, jij moet iets met de hand gaan doen. Maar ik hoor helemaal geen priester worden. Maar ik dacht, als ik nou eens bokser word, heb ik veel meer kans op slagen. En op mijn 16e ging ik iedere avond met mijn brummerke naar de sportschool toe. En ik had een brummerke van het merk Amy Winehouse. Soeper dat ik krijg, nee. Ja, en de 30 haalt hij ook niet.
Ik heb me toen aangemeld bij de allerbeste bokstrainer van heel Nederland. Louis van Daal. Ik zeg tegen Louis van Daal, weet jij dat ik sowieso zou winnen met boksen tegen Pieter Verhoeven? Bedoelde jij niet Rico Verhoeven? Nee, Pieter Verhoeven. Rico slept mij veel te hard. Ja, ik heb trouwens niet voor niks een rode box aan. Nee, hè. Dat is over nagedacht. Dan kan een tegenstander nooit zien dat ik aan het bloeien ben. Dat is ook precies de reden waarom bij mijn eerste wedstrijd ik een bruinbox aan haal. Ja, mensen, ik sla mij overal erin. Ja, nu één door het binnenhof en de ander op zijn kin. En na de wedstrijd weer Mark Rutte kwaad en zei: hey, ik klaag al aan. Hoezo, zei ik. Heb ik al geslagen dan? Daar heb ik totaal geen actieve herinnering aan. Alaaf! Dan gaan we weer met de volgende kandidaat. En de Kumput Put. En dat is Frank Vrome. Frank ter Brungers de buurt Hans Wekker, de Limburgse Hans Klok. Putenbars voor Hans Wekker, de Limburgse Hans Klok. Goedenavond, zitters. Hier staat er voor u Hans Wekker, de Limburgse Hans Klok. Met een beetje van mezelf en een beetje magie. En speciaal voor u metgenomen vanavond de Sjoanman. Ja, en ik hoor je al denken, Sjoanman, afgezegd. Ja, ik doe normaal deze truc nog altijd met mijn zuster. Of ja, hoofdzuster. Ja, lekker, zie je het al. De koppenstraf. Een goed begin is het hoofdwerk, hè. Ja, ik heb deze truc ook wel eens met bekende Limburgers gedaan. Met Big Benny. Ja, maar dat is toch ook de ganse avond in het zeggen, hè. En mijn vrouw Dini zei nog zo toen de Sjoanman wel metnemen. Zei, die had zoveel last van constipatie. Die leut ze nogal de ganse tijd vliegen. Ik zeg, juist daarom moet ik ze metnemen, juist daarom. Want zij heeft me gezegd dat Hans Klok altijd opgeet met een windmachine. Ik zeg het nog veel belangrijker. De Sjoanman moet met, dat is belangrijk voor het goochelen. Want van mijn Sjoanman kreeg ik helemaal de knieën. Verdwijntrucken is ook mijn specialiteit. Ben ik nog speciaal voor op stage gegaan in het Midden-Oosten, van een maagje van het Midden-Oosten, van Hans Kazachstan. En Hans Kazachstan, dat deed de verdwijntruc met de bomgordel. En Hans zei, let op. Ik doe het maar één keer weer. Spetterend optreden. Nee, ik doe die verdwijntruc, ik doe nog altijd met vrijwilligers. Vorige week nog, ik ben op een trein, komt er een vrijwilliger, komt de zaal op, zo'n mannetje zo groot. Kijk me aan en zegt, jongeman, hebben wij ons al vaker gezien? Nee, ik heb u nog nooit gezien, papa. Ik zeg, ik ben die vader toch niet? Hoezo dan? Ben ik dan geadopteerd? Maar nee, jongen, hij heeft dicht toch nooit uitgekozen, of wat? Maar nu, ik ga niet verlaten, want mijn Sjoanman, die is in alle staten. Straks zet ik de kop weer op die been en maak mijn ganse Sjoanman weer gans in één. En hier vraag ik misschien af wie, maar met een beetje van mezelf en een beetje... Dankjewel.
En we gaan weer met onze vierde kandidaat vanavond, de Kipboet Bijk. En dat is Peter Dols. En Peter, de brengt ons debuut, de glazenwasser. Buitenmars voor de glazenwasser. Goedenavond, Sittard en omstreken. En kijk maar, ik ben ook klein moeten beginnen. Vroeger op de legerschool, de vroeg de juffrouw eens aan mij: jong, wat wilst je nu eigenlijk later worden? Ik zeg, ja, of een dokter of een glazenwasser. Ja, maar welke nu het liefste, zei de juffrouw. Ik zeg, dat maakt me nog een bal uit, hè. Als ik maar een achtje vrouw te zien krijg. Ja, en jaren later, na een glansrijke stage bij Pearl, ben ik het gans anders gaan doen. Hè. Samen met mijn beste vriend Albert ben ik toen een bedrijfje begonnen. Glazenwassersbedrijf Schoenenschien. Uw zicht is onze zorg. Ja, de Albert, die komt uit de ICT-sector. Dus daar heel veel verstand van Windows. Ja, maar voor ons is het ook een beetje crisis geworden. Om de voorrijkosten te besparen, gaan we nu maar gelijk achterom bij de lui. Ja, en wie toen nog de benzine zo duur wordt, ik zeg tegen Albert, ik zeg, het roer moet om. Vanaf morgen ga weer met de fiets. Ja, en die lang ludder dan, zei Albert. Ik zeg, dat is gewoon simpel. Ik zeg, verduurs, gaat sjouwen vullen onder de jas. Zeg, dan stap voor op de fiets. Zeg, dan steek ik de kop door dat eerste look voor die ludder. En dicht daarachter door dat laatste look. Hebben dat gelijk ten avond gaat geoefend. Ja, wie Albert eindelijk in de gaten houdt, dat er toch niet meer neven mij koos komen rieën. Maar ja, als glazenwasser heb je natuurlijk ook een favoriete adres gezegd. Kijk eens, ik nu moet kiezen tussen een verpleegstersflat en een bejaardenhuis. Ja, dan weet ik het wel. In een bejaardenhuis krijg je tenminste nog warm sop tussen de middag. Ja, beste lu. Glazenwasser kent dat wel ganz simpel lijken, maar dat kunt toch ganz goed bekijken. Om ons nu te gaan bellen, dat heeft graag genut. We zitten al vol tot aan de fut. Ik dank u. Alaaf. En voor de zesde kandidaat vanavond gaan we naar Nederweert Eindje. En dan komt Björn Spits vanaf en de brengt ons debuut Berke naar de zwemles. Buitenmars voor Berke naar de zwemles. Berke is niet te temmen. Ik ga zwemmen en... Vroeger zwom ik in het geld. Was ik bang in het donker. Maar sinds mijn energie variabel is, durf ik het licht niet eens meer aan te maken. Warm water. Ik heb watervrees, watervrees. Ik heb zelfs weer drugzwemmen binnen 5 minuten. De box al naad. Oh, dit is verschrikkelijk. Het water zit aan mijn lippen. Ik ben het riek.
Ik ben niet arm, ik ben transfinancieel. Ja, mevrouw, transfinancieel. Geboren als riek persoon, maar ik zit in het lichaam van een arme sloeber. Om goeie raad te gaan vragen bij mijn buurman advies. Hij zegt, Berke, ik moest gaan zwemmen, dat is goed voor dich. Daar werd zo nog slanker van. Ik zeg, ja, als dat waar is, wat een walvesten dan verkeerd. Dus ik ga richting swimmingpool. Ik ga op de startblok. Ik denk, oh maar Berke, vul eens eerst wie naad dat water is. Dus ik steek mijn dikke teen in dat water. Wow, koud, nou werkelijk zo koud. Hallo Berke, stel dich niet aan, spring dat water in en zwemt jongen, dat gaat door. Oh, ik raap mijn moed bijeen, ik doe mijn ogen dicht, ik spring met lood in de schoen. En dat had ik beter niet kunnen doen. Land ik met mijn kruis plat op het water en zink wie een baksteen honger. En dan loog ik op de boom in futushooiing met 3 ademappels in mijn nek. Ik denk, dat heb ik weer. De een komt toe met een voetbalknie, de andere met een tennisarm en ik kom toe met een waterzak. Och mensen, dat zwemmen, dat is niks voor mij. Of ik nu op de boek, op de zee of op de rug lig. Water is alleen voor de allerschoonste vissen. En voor mensen met de allerdiepste tessen. Dus wat ik niet zal leren, dat is een waterrat. Maar ik wil u even over bedanken voor dat lekker warmbad. Zwemfans, bedankt. Dan gaan we over tot de bekendmaking van de 1, 2 en 3. Die staat op derde plaats. Dus die moet... Goed. We gaan beginnen met de derde plaats. Op de derde plaats is geëindigd met 66 punten. Ik moet ook zeggen, dat klinkt echt heel raar dat het veel verschil is, maar dat komt als ze alles met hebt. 5 keer, dan hebben ze 100 punten. Het iedereen ligt 2 dagen, dan hebben ze 80 punten, dan hebben ze steeds verschil. Dus het verschil is dik groter als de werkelijkheid dat kort bijeen zit. Het kan heel kort bijeen zitten in de uitslag, maar in de punten valt dat dik wel eens oei. Maar in ieder geval, we hebben nu de derde plaats met 66 punten is geworden de muzikale Maurice Timmermans. Dan gaan we een stapje hoger. Ja. Op de tweede plaats is geëindigd met 84 punten. Berke door de zwemles Björn Schwitz. Ja, en er blijft nog maar 1 medaille over. En dat is de gouden. En die is gewonnen met 88 punten. Handwerker Frank Vrome.
diplomen bij Frank. En wie gewint ook de wisseltrofee, de PC wisseltrofee. Die is spitswaarder. Leg maar even, maar pak het nummer maar over. Hoe? Ja, en daar staan ze dan met de drieën. De kampioen, Frank, dan even ook Björn en Maurice. Ja, Frank, dat mag.